Etapa da onde a futebolista de Holanda que causou mais impacto durante o Mundial aqui, especialmente para nós aqui na Aruba. Essa é a bem hora que eu entrevistei na Brasil e apontei se é por o calor riba qual ela contesta que é fiel turista que está bem Aruba tour hora e que está acostumado que só vento e calor, propaganda grátis. Claro que a propaganda é impagável e der que não queda somente na promoção para sobre assim no mundial acaba semana passada ata ela bula com avião e bem Aruba junto com sua casa, seus 4 yunan e mais amigos nan trata aqui de um grupo de 15 gente que vem para passar alguns semanas de vacação riba nos isla para relaxar depois de temporada de open treinamento pressão de mundial 2014. Ja, het was een geweldig toernooi om mee te maken. Ik denk dat Brazilië echt een land is waar het voetbal ademt, maar ook andere sporten heel populair zijn. En het was voor mij een van de mooiste toernooien om te spelen. En we zijn denk ik heel succesvol geweest, alleen helaas hebben we niet tot de finale kunnen halen dit keer. Maar ik denk wel dat Nederland, maar ook onze Arubaanse fans trots zijn op onze prestatie. En helaas zijn we door penalties uitgeschakeld, maar om de laatste wedstrijd met 3-0 van Brazilië te winnen is wel een goede afsluiting van het toernooi. Was het de eerste keer op Brazilië? Ja, ik heb twee jaar terug een vriendschappelijke interland 1 keer gespeeld, maar dat was maar voor 2-3 dagen. En nu een heel toernooi, dus we zijn echt meer dan een maand in Brazilië geweest en met name in Rio de Janeiro, waar we veel getraind hebben. Maar het was echt een mooi avontuur en leuke mensen, enthousiaste mensen en de organisatie was allemaal perfect geregeld. El hecho que el futbolista de Aruba después del Campeonato Mundial de Fútbol no está nada nuevo. Sobre 4 años pasados, él hace más cosas mostrando su aprecio y compromiso serio para seguir disfrutar de lo cual nuestra isla tiene de ofrecer. Ik ben hier sinds 2002 voor het eerst gekomen met het beachvoetvolley. En sindsdien zijn we verliefd geworden op het eiland en komen we hier bijna elk jaar. En zo ook dit jaar weer, dus we hebben er enorm naar uitgekeken. We hebben hard gewerkt denk ik de afgelopen weken, zeker op het WK. Dus ja, als je voor rust en vakantie naar Aruba kan gaan, dan is dat ideale samenwerking. Wat is het beste van Aruba voor u? Nou, persoonlijk vind ik ben hier niet alleen, maar ook met familie en vrienden. En het maakt niet uit of je jong of oud bent of welke interesses je ook hebt. Voor ieder is hier te doen wat wils. Dus Aruba heeft denk ik een van de mooiste stranden, heeft een geweldig blauwe zee, mooie hotels. Ik hou van golven, dus ik speel vaak golf op Terra del Sol. Maar ook de restaurants zijn leuk, verschillende soorten stijlen van restaurants. Het uitgaan is hier leuk, dus ik heb hier echt, of het nou mijn kinderen zijn of mijn vrienden of mijn familie. Iedereen vindt het hier fantastisch en kunnen niet wachten om elk jaar terug te komen. Desde que ela tem 34 anos de idade, está casada e tem 4 anos. Em novembro do ano passado, ela sofreu uma lesão durante um jogo de futebol, para a qual não estava ativo mais. Na luna de maio último, a Yamé começou a treinar para o Mundial. E promete 2 jogos, ela queda arriba banco, pero a comissão durante de 3 jogos de Mundial contra Chile. Dia 29 de junho último, durante o jogo de Mundial contra México, ela cumpre seu 100 jogo internacional de futebol e a vira é de 7 jogador holandês a logra essa aqui tem história. Agora vou entender papéis na botar de maneira sentimento de orgulho, não? Para escutar com esta gaba Aruba, não? Sim. Pero lo cual la visitamos, ¿no? Entonces, bien tanto abo como adultos, como familia, passa bom. Então, sei todo bom. Seguro. Cada noite me se entende. Ele vai igual, cada noite ele vai de via. Basta mandei clip, não, Ari?